Financiële vrijheid. Je wordt ermee doodgegooid op Instagram, TikTok, YouTube, op allerlei sociale media. Eigenlijk al jarenlang. Dan verdien online geld, reis de wereld rond, koop een cursus. Ja, dat kennen we inmiddels wel. Maar ik ga je vandaag vertellen wat de acht belangrijkste lessen zijn om die financiële vrijheid voor jezelf te kunnen gaan bereiken in 2024. En hoe ik dat voor mezelf heb toegepast. Laten we er gelijk induiken. Want in tegenstelling tot andere coaches die alleen maar heel erg goed willen laten zien en heel erg mooi praten, ben ik gelijk van de value delen met je. En dat moet je weten als je mijn video's al langere tijd volgt. Oké? Nou, vooral kijken van hé, hoeveel geef je uit per maand? Stel een vast budget voor jezelf dat je per maand uitgeeft. En zorg ervoor dat je ook een budget hebt dat onder je norm van leven is. Dus bijvoorbeeld, verdien je 1000 euro per maand? Dan raad ik je aan om bijvoorbeeld 200 euro per maand uit te geven, bijvoorbeeld. En die 800 euro, mocht je op jezelf wonen, natuurlijk wel lastig als je vaste lasten hebt om dan maar 200 euro per maand uit te geven. Maar bijvoorbeeld als je nog bij je ouders woont, kan je echt wel 200 euro per maand uitgeven. Als je bijvoorbeeld wat eten hebt, of een Basic Fit abonnement, of gewoon kleine dingetjes, of een telefoon, Spotify, et cetera. Kom je daar al redelijk snel aan. Met die 800 euro kan je bijvoorbeeld investeren. En waarin moet je dan investeren? Ja, dat is heel erg afhankelijk van de plek waar je nu staat en wat je nodig hebt in je huidige leven. Dus als je bijvoorbeeld heel jong bent en je wil werken aan je kast, aan je fitness, ja, dan is het misschien logischer voor jou om een trainingsprogramma of personal trainer in te schakelen. Of bijvoorbeeld een voedingsplan of meer geld te investeren in voeding om echt beest te worden daaruit. Maar wil je bijvoorbeeld meer geld verdienen, dan kan je misschien beter investeren in eigen online business. Dus bijvoorbeeld, wat ik je aanraad om te doen, is één businessmodel te kiezen. Nou, zoals je weet doe ik al langere tijd twee businessmodellen leren in mijn coachingsprogramma Verkopen op Bol en Shopify Dropshipping. Maar we kijken dus wat er voor je persoon het beste bij je past. Dus kies gewoon één businessmodel en doe dat net zo lang totdat je daarin slaagt. Want als je van businessmodel naar businessmodel gaat, dan ga je dus die financiële vrijheid niet behalen. En dan ga je even YouTube automation doen. Dan ga je daarna even crypto doen. Dan ga je daarna even aandelen doen. Daarna even dropshippen. Daarna even Forex, dan blijf je van hot naar her gaan en kom je uiteindelijk nergens. En zorg ervoor dat je naast die investering in jezelf ook investeert in andere dingen die renderen. Want je hebt momenteel heel veel tijd en daarin kan je dus je geld gaan beleggen. Er zijn verschillende mogelijkheden van beleggen en wat je voor jezelf uiteindelijk wil. Nou, crypto is een van de grootste beleggingen die ik momenteel doe. Maar ook aandelen zit ik ook best wel heavy in momenteel. En andere mogelijkheden zijn natuurlijk ook het vastgoed waarin je kan investeren in verschillende landen. Dus dat is eigenlijk heel belangrijk. Dus van investeren in jezelf, investeren in andere dingen en let op een budget. En nu komt het natuurlijk over het geld maken. Dus kijk hoe je zoveel mogelijk geld kan verdienen. Nou, misschien als je aan het begin van je online business staat, heb je nog niet heel veel geld. En dit lijkt een beetje een raar advies, maar wat ik je echt aanraad om te doen is om gewoon echt een baan te nemen. Of in ieder geval voor een succesvol bedrijf te gaan werken. Misschien ook remote als het mogelijk is. Als het niet remote mogelijk is, gewoon offline. En heel veel mensen zeggen dat er super veel mis is met een 9-to-5. Maar in principe is er helemaal niks mis mee. Als dit voor jou weggelegd is en je wordt daar gelukkig van, moet je dat zeker doen. Alleen als je deze video kijkt, dan neem ik aan dat je meer wilt in het leven dan gewoon 40 uur per week voor een baas werken. Maar wat het voordeel is van die 40 uur per week voor een baas, is die zekerheid, die paycheck. Dus je krijgt dus 2K per maand. En dat heb ik een tijdje lang zelf ook gedaan. Ik heb ook meerdere baantjes gehad en daar geld in gedaan. En dan is het de taak van, hey, wat doe je met dat geld? En dat geld investeerde ik terug in mijn eigen online business, in educatie. En zo heb ik eigenlijk sneller financiële vrijheid voor mezelf kunnen bereiken. En dan moet je ook bepalen van, hey, wat is financiële vrijheid überhaupt voor jou? Nou, financiële vrijheid voor mij op dit moment is, ik woon in Bali, in een villa. Ik geef 2000 euro per maand uit en ik kan heel veel geld investeren. Of in ieder geval, ik kan geld investeren in crypto, in aandelen, in mijn eigen online business, in mijn eigen ontwikkeling. Dat vind ik super belangrijke waardes. Dus naast die 2K geef ik ook een x aantal K uit aan personeel, aan dingen proberen, leren, ontwikkelen. Ja, dat is voor mij heel belangrijk geweest. Daarnaast een stukje blijven leren, waar we het net over hebben gehad, is dagelijkse dingen kijken om jezelf te ontwikkelen.
Dus ik raad je aan om boeken te lezen over bijvoorbeeld geld. Psychologie van geld heb ik bijvoorbeeld gelezen. Rich Dad Poor Dad. Gewoon simpele boeken waar je heel veel value uit kan halen. En naast het lezen van die boeken raad ik je dus ook aan om niet alleen mijn video's te kijken, maar ook andere soort podcasts te kijken. Met ondernemers daar geïnspireerd van te raken. En eigenlijk constant, ja, die te blijven luisteren. Wat ik zelf doe is gemiddeld één podcast per dag. Nou, wat haal ik daar nou uit? Best wel value. En als ik value krijg, dan probeer ik daar gelijk wat mee te doen. Dus ik probeer gelijk dat toe te passen. Nou, momenteel kijk ik van de Capital Club Brian Tracy. Een driedelige podcast. Ik ben nu bij het tweede deel en het eerste deel was over Create. En ja, ik heb dat een uur bekeken en dan denk je, ja, een uur lang dat bekeken. Maar terwijl ik dat kijk, tussen aanhalingstekens, naar luister, naar die man. Naar een man met meer wijsheid en ik opensta voor zijn inzichten, ben ik ook aan het werk. Dus dan ben ik ook een uur aan het nadenken hoe ik meer geld kan verdienen, of hoe ik mijn business kan uitbreiden, of hoe ik dingen anders kan gaan doen. En ja, wat ik uit dat hele gesprek heb gehaald van een uur van Luc Belmar en Brian Tracy, is voornamelijk het opstellen van doelen. Nou, heel veel mensen hebben doelen, iedereen heeft doelen, iedereen wil miljonair worden. Niemand heeft het doel om vakvervuller te worden de rest van zijn leven, of treinmachinist, of zo worden mensen niet geboren. Dus iedereen heeft die doelen, maar de ene persoon bereikt die wel en de andere persoon bereikt die niet. En wat ik jarenlang heb gedaan is gewoon met een whiteboard thuis maandelijkse doelen en kwartaaldoelen opgesteld. Maar wat hij eigenlijk aanraadde is je om je top 10 doelen elke dag te gaan opschrijven. Dat is iets wat ik vanaf vandaag ga toepassen. Dus mijn top 10 doelen die ga ik opschrijven. En je moet eigenlijk zorgen dat je die doelen kan opschrijven zonder te kijken naar wat ze zijn. Dus je schrijft ze bijvoorbeeld vandaag op, top 10, en dan moet je ze morgen weer opschrijven. Zonder te weten, zonder te kijken naar wat je de dag ervoor hebt opgeschreven. Dus ja, het stellen van doelen is daarin uitermate belangrijk. En ik raad je aan om dat ook zeker te doen in elk aspect van je leven, ook privé en business. Kijk hoe je zelf daarin het meeste kan gaan ontwikkelen. Dus dat zijn eigenlijk mijn meeste lessen richting financiële vrijheid, online ondernemen, business, investeren, persoonlijke ontwikkeling. Dat is eigenlijk alles wat ik je vandaag wilde meegeven. Ik hoop dat je daar super veel waarde uit hebt gehaald. En ja, die waarde is alleen wat waard bij toegepaste actie. Toegepaste waarde. Dus als jij er niks mee doet nadat ik deze video zo meteen afsluit, dan heb je helemaal niks gehad aan deze 8 minuten. En besef dat heel goed dat het super belangrijk is dat je dus actie gaat ondernemen. Want daar leer je het meeste van dingen doen in het leven, in tegenstelling tot alleen maar dingen kijken. Een combinatie daarvan is cruciaal. Maar zorg ervoor dat je beide doet. Ik wil je enorm bedanken voor het kijken naar deze video. Like en abonneer op mijn YouTube-kanaal. En ik check je weer terug in de volgende video. Ciao, ciao.